Het KNMI heeft de code reed aankondigd in verband met de zware storm die op dit stuit door Friesland gaat. Het wetenschap stelt voor Skier en het Ameland en bij Ternaat diekbewaking in. Het zwitterpunt van de storm is dus treinen en fjouwen. Squalbaan in Haas en Frenscher en Ljout ben jeder naar Hoes gestuurd. De politie roept op om zo min mogelijk gebruik te maken van het alarmnummer 112. Wethouder Age Hartsuiker van gemeentebelangen Jereveen het Jood zijn ontslagbrief tekenen en inleveren. Dat meldt er op Twitter. Hij liet weten dat er nog eerst een time-out neemt. Hartsuiker werd in november terug burgemeester van de Zwan van het Jereveen vregen om uit te treden, omdat raadslid Tuithof van gemeentebelangen een gemeentelijk stik naar de kranten lekt hier. De Partij van de Arbeid, het CDA en Paul GroenLinks vormen het nieuwe college van BMW in de gemeente Ljouwert. Daarmee krijgt Ljouwert dezelfde coalitie als de Arun of Fjouwer hier. De partijen zullen van Mandiau inhoudelijk praten over het collegeakkoord en de verdeling van de wethoudersposten. De bedoeling is dat er nog verder Christ duidelijker zo is. Joen en vannacht in het watergebied onder de kust nog hield iets storm waar. Het krijgt zien uit het noordwesten. In buien kans op tonger, hagel en wierte sneeuw. Het wordt 2 graden. Morgen buien, maar wierte sneeuw. Er ziet een stormheftige noordwestenwind en het wordt dan een graad of 6.